Wanneer ik jullie zie, voel ik me altijd blij. we hebben pret gehad, maar nu is het voorbij. Vaarwel, vaarwel, we moeten gaan. We zijn vandaag weer klaar. Maar hé, wacht, het is niet erg. Want we zien je gauw weer terug, heus waar. Oh, zo gauw, echt waar. Vaarwel, tot ziens, we moeten gaan. Maar het is niet voorgoed. De maan, de bier en het blauwe huis. Kom dus ook weer kijken en speel maar mee. Speel maar mee, speel maar mee. Dag maar. Dag. Aika kuluu.